Hoe is het nou mogelijk dat ze bouwen willen op een voormalig kleersterterrein en dan ook nog paal 10 meter achter de begraafplaats? De woningbouwplan in Burgum houden de inwoners al een skoft lang in de besnijing. Er binnen 5 locaties in beeld, 1 daarvan is Kloosterlaan Zuid. En wethouder Feiko Westra begreep daar helemaal niet van. Ik verbaas me eigenlijk überhaupt dus dat dit een studielocatie is. Want je moet je voorstellen, je had een klooster staan. En in Rinse-Mageers, daar hadden ze dus een geologisch rijksmonument daarvan maken van een oud klooster daar. Ik vind dat moet ze hier in Burgum ook doen. Dat kunnen wij net voorbij gaan laten. Dus ik zeg, alsjeblieft net bouwen. Westra is dus furieus over de mogelijke woningbouwplan bij Kloosterlaan Zuid. Ik speel er nog een triest persoonlijk verhaal mee. Nou, wat me echt dwars zit, is dat ik je 4 wiel in mijn eigen ben begroeven heb. En op dat plak, daar heerst alleen maar rust. Maar als je als een 15 plus 14 woningen gebouwd wordt, ja, dan is van die rust, daar is je helemaal niks meer van te vinden. Troch de onlist van de centrale as, mij Burgum dus extra woningen bouwen. Maar waar dat dan mat, bloot voor eerst nog even de vraag. Al jouwt Westra of West een voorzetje? Ik vind persoonlijk de oplossing van Alex Nijboer op het Heegiem een heel goede oplossing. En de Ries zei ook van ja, daar ben de beste plan voor starters en trostomers. Iets wat we nodig hebben in het sterkste deel. En daarnaast vind ik ja, de Ellingslone, de FNP zei heel duidelijk, dat is ik bedoeld voor nijbouw. Stel, ze gooien wel bouwen. Wat gooi je dan van? Dan hebben we een enorm probleem, want ik ga terug met procederen tot de Hegerie. Er mij namelijk net bouwd worden, vind ik, hier, waar mijn jonkie hier vlak buurtje leidt, dat wil ik gewoon net, dat mij net. En als de gemeente hier hun verantwoording net opneemt, dan neem ik als bewoner de verantwoording wel.